Hi, goeienaand en welkom bij nog een episode van Na de Wedstrijd. Je is ingeschakeld met mij, Etienne van Rooyen. Samen met mij op je stel heb ik mijn mede-aanbieder, Jason Rabi. Nancy, Mr. Etienne. Ja, nee, het is weer goed om weer terug te wezen. Na een goede naweek van sport. Maar ja, goed om terug te wezen. Ja, dat is altijd lekker om op je stel te wezen. Ik zie nu zit weer een lekker programma hier uitgezet voor ons. Ik ga beginnen met die gedachte van die week. Dat komt uit vanaf Facebook. Dat is mooi. Wat de gedachte voor ons is, mens wees is niet altijd om recht te wezen. Dat is om eerlijk te wezen wanneer zij verkeerd was. Dat is om jammer te zijn zonder verschoonings. Om te groeien zonder applaus. En om zacht te blijven in de wereld wat je wil verharden. Karakter wijst niet wanneer alles goed gaat, niet, maar wanneer het moeilijk raakt. En je steeds kiest om recht te doen. Ja, nee, goede gedachte daar, goede gedachte. Ja, zo'n man moet maar, hoe kan ik zeggen, probeer recht leven. Je weet, niemand is perfect niet, maar jouw manier van leven gaan voor jou dieren opmaakt of dieren toemaakt. Ja, wat voor mij zo interessant is die gedeelte wat hij zei. Dat is om jammer te zijn zonder verschoonings. Yes. Bij keer, Jason Rabi zegt, zo dat je wil niet, of je weet om verschoning te vragen. Als je verschoning vraagt, heb je ook een verschoning. Dat klinkt bij snaaks, maar ja, je hebt een verschoning, maar je moet verschoning vragen. Zo allebei ze vraag niet om verschoning. En bij keer als mensen een beetje hard en heel hard om je te vergeven, maar na tijd verstaan hulle vooral. Ja, nee, was dit en die ding is die vergifnis is een verlossing van beide dingen. Ja. Je weet, wanneer jij niet kan vergeven, dan gaat jij ook niet naar voren toe kan bewegen in je leven niet. Want jij staat vast op het ding wat je niet wil laat gaan. Niet. Ja, ja, we hebben die week een paar interessante wedstrijden gehad. Er zit friendlies gehad, er zit 4 naties gehad en er zit ook die 6 naties gehad. Wat ik vandaag gaan aanraken is die vriendschappelijke wedstrijden. Marikels was thuis tegen Young Goedoeps van Esten. Yes. Lijkt me eens al die Goedoeps van wat die naweek vriendschappelijke wedstrijden gespeeld heeft. Young Goedoeps van Sirius was Bokveld toe, achter Watsenberg toe. De Red Roses aangepakt daar zo. Ja, als ik nu vandaag kan kijken, Young Goedoeps Esten heeft van Marikels, ik wil niet zeggen les opgezien, maar hij heeft nogal een baie gemakkelijke win. Die komt al een woersling, zei ze. Ja, kijk, Young Goedoeps Esten moest nog maar gepromoveerd naar de grootheid daartoe. En dat is te wachten dat hulle goed gaan spelen, want hulle is een goede span. Ja, ik haal me uit van Marikels. Dat wijst die mannen is op de rechte pad, want nu kan hulle meer in een grote daar span of een span wat gepromoveerd is, grote daartoe zo. Die coaches daar weten ook nog waar om te werken. Zo een vriendelijk gaan het leren, maar zo'n baie oor resultaten voor je winnen. Vriendelijk is maar daar om dan een plek te krijgen voor die liga. Staan om te kijken waar nog kan geskaafd wordt aan die plan. Ja, het is baie keer goed om, kijk, vooral als je span zoals Marikels zegt, wat ook die season gaat streek om uitdaag spelen, om tegen een groot uitdaagspan te competeren, om te kijken wat hij wil amper zeggen. Is een rechte mindset waar ze ingaan om zo'n type span aan te vatten voor wanneer jij jouw afdeling gaat. Jij gaat nog wel in die liga groot uitdaagspannen spelen. Maar ik bedoel, allemaal zijn goal in die streek uitdaag als om een of andere tijd op te gaan verstaan. Ja. Zo, je hebt al klaar dat gevoel van hoe voel het in een groot uitdaagspan? Ja, definitief. En dat is eigenlijk goed voor de spelers ook. Want die contact is harder, fysische aspecten is harder. Ook in die grote uitdagingen, overall game is een beetje stadiger, maar die fysische gedeelte van die game en die grote uitdagingen is eigenlijk baie intens als die streekuitdaging. Yes. Zoals jouw spelers die fysische battles kan inkrijgen voor die liga's wat die mannen gewoon maken aan harde contact, dan
we spelen maar met goede dingen in die streek daar. Want dat is fysisch, maar daar is een groot verschil tussen streek en grote dag. Ja, so daai telling daar tussen hulle twee was 31, Young Groups van Easton en dan het Miracle 7 gehad. En dan beweeg ek na die volgende vriendskaplike wedstrijd, Red Roses tegen Young Groups van Sirius. Yes. Red Roses wen daar 27-17. Ik zie dat ik het zo afgemerkt, maar hij is ook nog een strijd over, is het 27 of 33. Maar Ja. op een of andere dag maakt het die zaak wat die telling reg als Yes, je de game heeft afgespeeld, zoals wat hij moet afspelen, en dat is afgehandeld bestaan. En in snaaks van alles is nee, hier deed het weer omgedraaid. Ja. Young Groups op je streekspan en Red Roses als je gemeenschapsskuldspan. Ja, dat wijst maar net, die gemeenschapsskuldspannen moet die lichtelijk opgevat worden. Maar wat ik kan zeggen van de wedstrijd, ik is blij om te zien dat Red Roses is aan de gang. Als is niet zo'n goede seizoen gehad laatste jaar, maar om vroeg te beginnen met die friendlies, wijst net dat die mannen is lust voor die bezigheid, die mannen zijn mindset is recht. Hulle wil sommer die liga recht begin. Yes. Als het nou over een jaar recht begin, zo ja, over Red Roses dop. Als een paar trends ook. Ik wil het Ries nog genoemd, want ik heb die naweek een paar interessante gezichten gezien daar bij de Red Roses kamp. Zo, die mensen, ze aanwinsten. Ja, kijk, rondom die inspeler, hij weet wie hij is. Dus ik gehoord was een besier. Maar dat is wat ik gehoord had. Dus kom je nog niet in die 6 naast gespeeld, maar dan had de man ook maar gehoord dat die man nou terug is bij de huis. Maar net hij weet die waarheid. Verstaan, net hij weet die waarheid. Maar dat is goed om te zien. Als het zo is dat die spelers wat bij Red Roses geweest is, weer terugkeren, is het goed. Is het iets goed om te wijzen dat die ouwens wel weer Red Roses die kracht maakt. Want daar is bij jong spelers, bij jong mannen, daar heb ik in. Het is goed om van die senior ouwens terug te krijgen, wat weer die mannen kan helpen groeien in hun gamebeeld. Yes. En net weer confidence terugbrengen. En dan kan een man een goede rugby van Red Roses verwachten. Ja, interessant. Marius, de tweet, of zoals Awesome misschien manier, maar Uri, Yes. ooit gepraat van, hij is in die houbel bij die groen army, hij is terug, hij gaat daar naartoe, nee, ik praat nu helemaal verkeerd, nee, hij is terug, hij maakt nu zijn schijf daar naartoe. Yes. Maar interessant is, hij heeft ook die naweek gespeeld nog bij Red Roses en hij ook adverteert ook nog, Red Roses goed te zoeken, wel is dat is een mind wat nog opgemaakt is. Kijk, rugby spelers het ding werk zo. Wanneer het niet goed gaat, die meeste van die mannen, nog niet allemaal, die goede is uitgesluit. Maar die mannen zijn koppen werk zo, wanneer het niet goed gaat bij je club, dan trek allemaal. Maar zodra daar nou weer een win komt of weer een goede nieuws komt, dan is die mannen weer aan boord. Maar hij is een goede speler, hij is een goede jong speler. So, ik zal zeggen, stiek blij en kijk van hoe die jaar in verstaan. Hij is nog bij jong zo, en hij speelt goede rugby. Maar zo hij ook dan die schijf maakt, houbel toe, gaat het ook zijn game goed passen. Want hij is een aanvallende oude, hij hardloopt met die bal en daar zit die rugby waar de houbel voor bekend is. Ja. Maar ja, zou het ik geweest wat om misschien kan zeggen, zal ik zeggen. Hou vast maar nog zo'n beetje, met de oog van Kion wat terug is, kan je goede rugby spelen. Ja, je praat van Houbelse aanvallende rugby en alles. Als je die mensen zijn backline kijkt, zal je zeggen het gaat moeilijk zijn om in die spanning te komen? Definitief. Kijk, bij Houbel, voor alle achterlijnspelers, daar moet je werken. Je moet heel erg werken, want daar ons vat nog van 9 tot 15. Die mannen kan je zien komen alle hele tijdjes aan elkaar. En hulle spelen goede rugby. En nou, game wat hulle verloor ook, staan hulle nog steeds uit. So ja, als je gaat niet net in die span kon lopen, want dat is ook een span wat
ook maar van onderaf gekom het en hulle het hard gewerk tot daar wat hulle nou is. Maar ja, definitief gaan het hard wees om in die staat in die lab te komen en is kopkrappers voor die coach. Ja, ik wil eigenlijk zeggen, als gaat aan de eerste plek gaat het zelf moeilijk wees om net die been te halen daar zo. Ik bedoel achterin te staan. Ja. Zo zie je het, ik kom er niet en dan kom ik zomaar recht vanaf. Ja. Misschien, ja, vriendelijk tijd gaat hij een beetje, maar ligateit gaat een andere ballgame. Maar ja, laten we aanbeweren daarvan, van die vriendschappelijke wedstrijden af. 4 naties, vriendschappelijke 4 naties. Een paar interessante results daar zo. Pumas 27, Arrows 19. Hoe heb je dit gezien, Jason Rabe? Heb je dit gezien aankomen? Zal je ze upset? Kijk, ik zal je zeggen upset. Pumas, ja, laatst jaar. Niet al die slecht seizoen gehad. Maar alle toen verbeteren. En die game, ik heb hem voor Pumas gegeven. Lijkt me, zij zet al je geld, zij zet net de geld op Pumas, jongen. Ja, kijk, Pumas is een goede team. En wat mensen niet verstaan is, alle oordelen mannen, misschien op hun laatste seizoen. Yes. Dat hulle nou niet een goede game gehad het of zo, niet verstaan, of een goede jaar gehad het. Maar Pumas het beskik oor goede spelers. En dat is hoekom ik altijd met hulle gegaan het in die 4 nasie. Want dat is ervaren spelers. Yes. Dat is mannen wat rugby ken, wat er lang aankom. So ja, niet upset. Ik denk Arrows is ook kan ongelukkig wees om hij niet te verloren daar, want Arrows spelen is ook een goede span. So ja, maar geen upset op een manier dat ik het verwacht van Pumas. Want ik denk in die gemeenschapskuld gaan hulle in die top 3 definitief wees als het nog komt bij het einde van het jaar. Ja, wat ik ook net wil bijvoegen is, die Sievers mannen, hulle is terug. En je kon hij verschil gezien het met die aanvallende rugby. Ik was persoonlijk zelf daar bij die veld. So, je kan gezien dat die verandering wat daar is met die Sievers mannen wat terug is in. So ik zei, die mannen ken van bal, maar dat is een andere ballgame. Yes. Wanneer je van die Sievers afkomt en je komt naar die 15-tal te verstaan. Als het losraakt, kan ik veel aanvallen. Ja, nee, en kijk, en die mannen zijn longen is ook recht verstaan. Ja, die longen. Ja, die mannen het einde vermoeien in. Mannen is fucks. Zo ja, niet dat ik zei Arrows is onfucks, maar die sevens brengen het iets anders uit die mannen. Verstaan en Arrows kan ongelukkig wees. Misschien is het plan niet gewerkt zoals het wil, zoals het moet. Maar ja, goede game. Voor onze results zal ik zeggen, is een goede game geweest. Maar ik heb het verwacht van Pumas om één keer te Ja, nee, ik kan veel zeker zeggen. Dat was een fantastische game. Dat was heel tijd competeren. Dat was dus die vorige week met Arrows en Eagles geweest. Die standaard voor die dag was zomaar veel gesteld met die 2 spannen. Omdat het dan een van de beste Warmbokveld derbies is. Die ouwens het deliver. Yes, Die ouwens het deliver. En je kan zien, oh ja, je hebt nog gepraat van die onfucks. Dat is nogal iets wat die kapitein daar van Arrows genoemd heeft voor mij na die wedstrijd. Die fuckside label is nu nog niet daar wat hij wil en die kon hij verschil gezien. Ik denk dat is ook die dag wat die verschil gemaakt heeft. Yes. Die klomp Sievers mannen wat terug is daar, zo die fuckside label in te staan van. Als ik kijk aan hoe Cyril, daar heeft zo pracht 3 aangedrukt. Ik denk die zo 18 middenlijn vanaf met een palen toe. En ik moet veel zeggen, dat was nogal 3 wat nogal. Ik heb dit gezegd, van ik heb gedacht, let hem. Maar hij heeft gemaakt, dus wat hij over het algemeen doet. Hij kent van 3 druk. Ja. Maar de beste kan ik zeggen, was een baie goede gisteren spelen. En dat is wat hij op een van die dagen wil hebben. Ja, kijk, Cyril. Ja, Cyril, zoals ik gezegd, ik weet niet, Cyril, ik heb mijn Cyril raak ouder. Maar het is goed om te horen dat die mannen is aan de gang. Vooral die discipline, man, verstaan. Want alle mannen, alle gaan nou nog 2 keer weer in elkaar spelen. Verstaan, in een jaar. Ja. Verstaan, in een jaar. Zo, dat zal interessant wezen om te zien hoe dat in die liga's gaat. Ja. Kijk, dan is het nou een hele
ander mindset. So ja, daar kan een man 4 weken verwachten. Ja, wat ik ook daar wil bijvoeg van die 2 wedstrijden wat hulle elkaar gaan aanpakken in die liga. Daar was 1 speler daar, Menel Draai. Je kan zien in zijn reserve, dat was een type van een verlichting voor hem en voor die span van. Onthou verlede seizoen het Jerusalem was nou 2 keer gewen en hij is daar bo op Rubber Park. Je kan gezien dat hij relief om te zeggen maar ons kan die mannen winnen, ons is het vandaag bewijs of het nou friendly is. Zij wil niet die van je rug afkrijgen. Ja, en dat laten ze bij die wedstrijd. Young Wesleyans, Young Eagles die wedstrijd 12-0 in de gunst van Young Wesleyans. Ja, wat ik van die wedstrijd kan zeggen is dat was ook aan de mate een goede geest gespeeld. Je kan gezien het excellent die verschil tussen jouw streek-uitdagspan en jouw gemeenschapsspan. Je kan zien, Eagles heeft ook een paar veranderingen aangebracht rondom die span. Maar ik kom achter Jason Rabi dat Eagles is bezig met andere goeders. Ja. Alles bezig met andere goeders. Ik bedoel, alle vat die verloren als verloren, zoals wat je nu ziet, iets voelt slecht over je verloren. Lijkt me, alle dingen nou, zoals we praten van miracles, alles is bezig om te kijken wat moet regelmatig raken voor die liga. Dat is hoe ik het zie hoe alle bewegen. Ja, kijk, en dat is hoe het moet wezen. Dat is hoe het moet wezen. Ja, man wil winnen. Je wil je span moet winnen, maar als het Eagles zijn plan is, of Eagles zijn coaches zijn plan is, definitief is het een goede plan. Want ja, die ouwens of die spannen voel ik het gewin en is breaking rights en is. Maar het baat ook je win, maar je leert niks uit die game uit die verstaan. En Eagles, als dat is hun plan is, dan kan een man ook zelf een goede seizoen van Eagles verwachten. Want dat is wat moet eigenlijk gebeuren in die vereniging. Je moet niet zo ernstig wees op je win, niet verstaan. Maar meer combinaties toetsen en zo. Zo aan het maar nul, jong. Het is nul. Ik weet niet, ik had niet verwacht dat Eagles niet punten op een dag zal aantekenen. Maar ook als hem 12-0 zo. Maar die 0 is daar. William Oktober heeft nogal die naweek heel tijd gemorst over die eieren. Hij heeft net gepraat van die eieren. So hij ken was maar voor hem bij zijn bente gedeelte. Maar iets interessants wat ik jou wel ook nou noem, en die naweek zijn wedstrijd heeft volgens nou tot een totaal van 3 wedstrijden gebracht. En Eagles, interessant, dit laatste seizoen aan hulle vriendschappelijke wedstrijden, niet één van hulle wedstrijden gewinnen. Kom ik zeggen, dat was 0 uit 4. En als je kijkt waar hulle geëindigd het in die liga, kan je zeggen, alles, verstaan je waar aan toe beweegt. Hulle ding me aan, iets groter achter de scherms, wat de man niet bewust is van. Ja, kijk, Etienne, dat is het teken dat moet niet friendly spelen om net te veel winnen. Verstaan? Speel friendly om dingen in plek te krijgen voor die ligas. En ja, zelfde geval is hulle nou laatst jaar geweest het. Hulle winnen niet rechtig. Maar alle vatten dat uit. Verstaan? Die coaches vatten uit. Gaat werken aan dit, gaan werken aan. En dit is jammer dat hulle nou net in Wesleyans wat een streek span speel. Maar Wesleyans is ook een slechte competitie niet verstaan. So, dat is ook een goede maatstok om hulle mee te meten. Verstaan? Maar definitief, als dat is die plannen van Eagles, behoort het te werk. En hoe lijkt het daar niet enige aanwinsten? Ja, die man is een beetje terug met die aanwinsten. So, je weet niet, is het een nieuwe aanwinst of is het een man wat al reeds daar geweest is, wat maar net zijn terugkeer maakt. Ja, maar ik wil ook nou, als je nou misschien je mindset is van, die friendlies, ik verloor maar nou die friendlies. Of ik wil zeggen, als wel niet in alle tijden verloren, maar als kijk maar op een van die dag krijg je result of het nog gaan winnen of verloren. Maar ze krijgen die result en ze krijgen dat wat ze wil zoeken in die game. Verstaan je? So ik wil amper zeggen, moet niet die coach nu al voor die tijd weer zagen. Moet niet al die baby's weer verdillen, de brein zijn hier. Gaan dillen. Moet niet coach weer zagen, alsjeblieft. Kijk, nee man. Spannen wat nou al coach weer daar, nee. Hulle moes
hulle moes dan nie in die eerste plek die coach aangestel het. Yes. Maar wat ek ook wil byvoeg is friendly verlore kan ook mentally 'n later tol is Ja. byspanne, verstaan? So die plan is uitgesit deur die week van die coaches. Kom Saterdag moet jy die plan gaan uitvoer. Yes. En dan kyk die coaches sou 'n game verloor het of gewen het, wat het gewerk aan die plan en wat het nie gewerk nie. Yes. En dan gaan hulle mos nou weer die volgende week daarna weer 'n oefening en werk aan dit wat nie gewerk het nie en verbeter ook aan dit wat gewerk het. Yes. Verstaan? Maar as 'n man nie kan leer uit 'n game nie, dan baat het mos nie jy speel rugby Yes. of jy speel die game nie, verstaan. En dit is hoe die mense daar buite moet friendly sien, verstaan. Dit is 'n friendly en dit is daar om te leer en te werk aan die planne, dinge in plek te kry en ook toeskouers en spanne te bond, verstaan, friendly, vriendskaplik te wees in mekaar en te meng en bande te bou. Yes. Verstaan, en dit is hoe mense moet sien na friendlies, maar die mense raak ernstig hier buite, die mense. Ja, we gaan het zagen met coach. Dan heb je ons laat heel nieuw vroeger die jaren laat weer zagen. Maar ja, dat laat ons bij die 4 naties. We zijn die naweek nog in laatste vriendschappelijke 4 naties aan. Die inlichting zal ons op ons blad deurgeven. Zij zijn Rabi, daar is ook negatieve goed te gebeuren, maar dat gaat ook niet aanraken. Ja. So dat breng ik maar bij ons volgende punt daar zo, die 6 naties. Ja, die 6 naties is interessant geweest. Goeie rugby op die dag. Die scores weer tight games gehad. Was eigenlijk een wegoverwinning. Die eerste game was Vastrap tegen Tanfontein. Vastrap het daar gewin 26-13. En een game wat vol actie geweest is. Man het aanvallende rugby gespeeld. Die mannen defense op die doellijn, stevige defense. Maar zoals ik laatst week gezegd heb ook, die druk situaties. Tanfontein was nog redelijk in die game geweest. Tot, ik denk, zeker de 20 minuten nog uren in die game geweest. Toen beginnen kan een man zien dat die wielen beginnen afkomen. Maar hij het niet gaat leen, niet verstaan. En Vastrap, zijn ouwens, die mannen wat laatst week, ik coach het die bij veranderingen gemaakt aan die spanning. Zo hier en daar ook wat op die bank gekomen van Vastrap. Maar Vastrap heeft weer goede rugby gespeeld. En hulle elke aanslag van Tanfontein daar werd hulle weerstaan en hulle het opgekomen. Of hoe kan ik zeggen, die ervaren mannen heeft de hand opgesteekt toen het zaak maakte. Yes. En dat is hoekom hulle daar die game gewinnen. Aritilo heeft weer een briljante game gehad. Zijn andere vleuel, Michael Ohiso, was een beetje stil geweest. Maar tijd wanneer hij aan de bal geraakt, dat kon je zien. Nee, die man is aan de gang. Maar wat voor Vastrap eindelijk gered het, was hulle voorspelers wat grondslag geleid het. Die 8e man van hulle, Fredericks, hij heeft zo makkelijke 3 gedaan. Hij half uur gestapt over het doellijn. Maar ja, hulle die voorspelers van Vastrap met hulle grondslag geleid. En dus ook hulle daar die game gewinnen. En dan, van Tanfontein, niet erg structuur. Straks spelen zo in die bad. Die mannen zijn support players baie goed. Want hij 1-3 wat hulle skrimskakel gedruk het, wat AK wat hij deurbreek en die skrimskakel zijn supporter aan is daar. Een mooi 3, briljante 3. Maar overal een goede game. Vol actie daar geweest. Dan die volgende wedstrijd was Lindershof in Paardenkloof. Die wedstrijd van die naweek. Die wedstrijd van die naweek in die 6 naties. Paardenkloof win 16-13. Interessant, diezelfde telling wat hulle van Vastrap gegeven 16-13. Maar die game, hij was een harde game geweest, want het is 2 streek spannend in elkaar, bij op je spel geweest. Maar besluitneming aan die kant van Lindershof wat hulle ongelukkig gemaakt het
met daai verloor. Daar kom 'n oomblik in die game. Die ou stel die bal, strafskop, stel die bal val af, hy tel bal op en hy dropkick. Maar nie van die merk af, dit is voor die merk. Hy gaat voor die merk. Hy gaat voor die merk, is oor maar ref sê nee, jy het nie van die merk afgevat nie, gee weer 'n scrum. En dat is die reël. Yes. Mense was bietjie ongelukkig en wat, maar die reël is die reël, hy kan nie aan verbygaan nie. Verstaan? Maar besluitnemings wat Linus Hof gekwel het en Paardenkloof ook het hulle ek het ook 'n bietjie meer van hulle verwag. Manne wat op sekere oomblikke terwyl te alleen gaan, skoppies wat 'n bietjie te onnodig was maar hulle het hom deurgehak. Verstaan? Dit was nou nie so 'n pragtige oorwinning, maar 'n wen is 'n wen. 'n wen is 'n wen. Ja. Kan ek vra vir Jason Rabie, was daar baie strafskoppe gedurende die wedstryd? Ja, kyk, definitief. Ek dink Franklin, hy het ek dink 2 of 3 het hy gemis. So die telling sal ook 'n bietjie aangepas word. Maar daar was tamelik strafskoppe gewees in die game, so daar was geleenthede. Okay, almal was nog nie voor die paal of so nie, maar dit is geleenthede wat kon gebruik gewees het. Het sy jy nou uit jou gebied uitkom of trefafstand pale toe van. En dit is wat Paardenkloof gewys het. Paardenkloof het as strafskop trefafstand vat hy hom. Of hy nou mis is, regroep weer, ons kry weer die bal en hy speel dit af en af. En op die dag het hulle die druk gehanteer, die beste gehanteer en hulle wen daar die game 16-13. Maar ja, daar is ook nog iets wat in die lug hang met die results. Want daar is ook maar nog baie dingetjies wat nog agter die skerms gebeur. Ja, ek sien daar is ook 'n lokkie. Ja, so. So, dat is nog alles wat daar met die results is nog alles goed achter die skerms. Paardenkloof het gewen, maar het Herrera gewen. Anders zo'n type vraag. Ja. Okay. Dan gaan we naar die volgende game toe. Kroonfontein, nooit gedacht Kroonfontein win. 1918. Ik zie op Facebook het gezegd 21, maar Kroonfontein het hy laaste drie het gedruk, het misgeskopt, so dus 1918. Goeie game geweest, ek het daar gespeeld. Ja, ze hebben nooit gedacht, ons kon net nie aan die gang komen. En dat is die ding, als je niet gaan opdagen op die dag, dan gaan je geleenthede mis. Ze gaan zwaar krijgen als je mindset die recht is, je verstaan. En ik denk dat was een beetje ontbrekend, want die plan was daar heel weer geoefend. Plan is uitgezet voor notice. En ons kon net niet komen dat ons lekker aan de gang komen in. Kroonfontein zelf, de eerste jalte was dan, als het Kroonfontein op die doelen kon niet afronden. Moet je dat spelen tot in een gebied, kon niet afronden. Kroonfontein, Brikkie, steek een eerste punt aan met de straf 3. Waar die scrumskakel van ons, je ozone bal tackle, uit die bal geskopt. Ja, en dat is reëel wat je heeft geblazen. Je kan niet aan voorbij niet verstaan. En hulle komt toen weer terug, hulle druk ook weer een 3. Met elke aanslag geweest. Maar overal een fysische game geweest. Baie competitive. Man kan zien die mannen die alles gewoond al in elkaar spelen. Schoon rugby. Daar was hij een geplukkenige vijslander of zo niet. De scheidsrechter heeft van mij die game goed gehanteerd. Hij geblazen wat hij gezien had. En die eiers goede inzage gehad. En dat was een goede game geweest. Verstaan? Hij kon iedere kant op gaan. Nooit iets wat vechtje is geweest. 2-3 komt druk om in te komen halen van achteraf. En met de skop om te komen. Zou die game voor ons gewinnen. En op die dag was die skop mis geweest. En niet dat ons blameer glad in die skopperie. Dat moest nooit tot op een skop gekomen te bestaan. Het is altijd, ons is zo vinnig om die vinger te blijven, maar je vraagt jezelf, hoe komt was ons in de eerste plek in die positie? Yes, en dat moet spannen ook nou al zo leren verstaan. Want baie mensen blameer die skopper, als hij die bal oorgeskopt had, zou ons gewinnen, nou verloor ons. Maar dat moest nooit te dagen komen om zoveel druk op hij skopper te zetten om een game te winnen. Maar overal een goede game geweest.
Ja, so dat is maar basies opsomming van die dag. Dat was nie nou van, hij was nie wegrol, hij was nie weer 60's en 50's geweest. Lyk by die ouens het geleer uit hulle fout uit. Soos ek sê, die gap is daar besig om toe te maak tussen die streek en gemeenskapskultuur aan die 6 nasie. Ek praat spesifiek van die 6 nasie. So ja, fietsers gaat ek maar sommer nou gee teen. Volgende week is het op Nooitgedag. Dan is het Kroonfontein teen Paardenkloof. Beloof 'n goeie game te wees. Dan is daar ook 'n groot vastrap in Lindeshof. Ook 'n groot game daar. En dan die hoofgame, omdat het op Nooitgedag se tuisveld is het Nooitgedag teen Tanfontein. So 'n goeie rugby wat daar voor lê. So ja, en net so iets interessant wat ek wil noem. Ek het na vastrap se game het ek so 'n bietjie gesels met die coach daar van vastrap. En hy maak 'n goeie punt, want ek het gesien hy het weer op die bench gesit. En nie dat hy hom self gekies het nie, maar omdat daar was 'n tekort aan ouens gewees, sou daar 'n besiering gekom het of so sou hy ingegaan het. So dis die rede hoekom hy daar gewees het. En nie dat hy hom self gekies het om te speel, jy verstaan. En dit is hoe dit moet wees, Etienne. Verstaan, ek het glad nie 'n probleem met 'n coach wat speel, verstaan. Interessant, ek het ook die socials dopgehou en ek dink is na die Paardenkloof game wat hulle gepraat het van die coach en ek kan verkeerd was, maar jy en die coach het ook daar discuss. Ja. So julle daar discussing gehad en die beste van my of die beste van hom is wat ek my hoed van hom kan afhaal is hy het die lelik geweest met verstaan, so ek kan sien dat is Jacob voor me, dat is deel van sy karakter. Hy kan 'n discussie net verstaan nie. Want hulle ander ou sal nou weer baie aanvallend gewees het van sy kom sê nie vir of hoe praat sy van my verstaan nie, maar jy kan sien daai van Jacob, hy is 'n goeie persoon man. Dis hoe ek hom opsom. Hy's 'n goeie mens. Ja, nee, definitief en dat kan je zien dat die ouers, hij is een volwassen, hij is een groot man, hij is een volwassen ou. En ik moet bigas omgeven voor wat hij en die andere coaching staf daarbij vastrap doen. Want wat ik optel is van hulle gee jong mannen geleenthede. Yes. Want daar is baie van hy ouens wat laas jaar beespan gespeel het by vastrap en hulle is bezig om die mannen so stelselmatig kans te gee en 'n man kan sien dat die jong mannen gebruik hulle kanse wat hulle kry. Ja, sy sê by die 4 nasie fixes as daar nou nog goedjies wat nou nog moet plaas van daarso, maar op die huidige oomblik het ek die fixes wat uitgesit is. 1 en 2 speel teen mekaar die naweek. 1 is mos nou Young Wesley's, 2 is Pumas en dan vir derde plek gaan dit wees Young Black Arrows teen Young Eagles. Wel amper sê jy het nou weer rematch, maar daai seker if jy ook op die stel genoem het, Young Eagles en Young Black Arrows, dis 'n wedstryd waarna baie mense uitsien in die Warmbokveld. Ja, en dat is alweer een hemelet, so 'n rematch kan verwag word daar van Arrows en Eagles en dieselfde van Pumas en Wesleyan. Ja. En ja, ek sê sommer nou al ek gaan met Pumas vir die wen. Ja, maar beloof goeie rugby te wees. Soos ondersteuners kom uit, wys liefde daar en kom geniet die rugby daar op die graveyard. Ja, dan is my gedeelte vir die aand klaar. Jason Rabbi, ons het nou 'n bietjie later begin as gewoonlik. So om net af te sluit, ja, die rugby is weer baie goed om terug te hê en baie velde en so. Ja, daar's negatiewe goeders, daar's positiewe goeders, maar op 'n einde van die dag is ons daar om rugby te kan kyk, Jason Rabbi. Ja, definitief. En te geniet om by te voeg. Het ondersteuningsoogpunt is, kom 'n man veld om jou span te kom ondersteun. Jy kom om goeie rugby te kyk en af te skakel van die week, se harde werk,
probleme wat miskien by die huis is. Jy kom om af te skakel en net te relax. En dan gebeur daar ook dinge wat ook 'n hele ontwrigting bittersmaak laat in die mond. En daardie geval daar by die Vier Nasies waar daar die AR gegroei was met die dampie. Dat moes nooit tot daar gekom het nie. Oké, man sal nou sê, maar dat het gebeur of hy wat na gesoek en hy moes klomp dinge wat daar rondom gesê word. Maar in die eerste plek moet die bottel nie gegooi gewees het. Sou die AR verkeerd gewas het as daar maniere hoe 'n man nie goed kan hanteer. En ek meen dit kon erg gewees het. Maar wat ek wil sê is, ons moet vir al die organiseerders, hulle moet goeders in plek hê. Security, veiligheidsbeamptes moet sê oral wees om te monitor van daai was maar een geval wat gebeur het. Waar was ander gevalle is waar die toeskouers mekaar agter die pale hande geraak met mekaar en daar was 'n geval van by die hek wat die hekbeamptes ek wil dit sê, aanval, maar ek wil dit amper sê in 'n roof, rooftop van. En daar was die mense aanval wat te geld, dis 'n rooftop, verstaan jy? En daai is vir my wat namens gekyk raak vir al die mense by die hek waar die gelde optel, verstaan jy? Daai kan lelik raak daar by die hek. En dan was daar 'n laaste ding wat ook gebeur daar met 'n toeskouers wat mekaar daar gejaag het met lelike messe. So dat skooters wat 'n man nie wil by velde sien nie. So ek sal sê die organiseerders by sulke toernooie moet beter planne beraam om die veiligheidsbeamptes daar te kan kry. Wat as daar kom daar so was dogs en al daar so. Maar dat was net in die begin daarna het ek nooit weer gesien nie, verstaan. So ek sê daai goeders moet na gekyk raak, die veiligheid van spelers, veiligheid van toeskouers, van beamptes daar dat moet na gekyk raak, verstaan. Ek wil nie op die punt aanraak wat 'n man sê moet 'n man nie so besig met kanselleer van verstaan. Op een van die dag wil jy wil rugby hê, verstaan jy. So jy moet sê die organiseerders, hulle sal moet beter organiseer. Ja, en ek sê maar 'n mate saam met jou, maar weet jy, daar is maar net altyd daai een ou, daai een ou wat nie wil luister, jy verstaan. En nou gee hy sommer die hele toernooi 'n slegte naam. Maar sou die sekuriteit opgeskerp word, kon daai een persoon of twee persone geverwyder word. En dan kan 'n man mos 'n goeie rugby toelaat. Maar ek wil 'n beroep doen op die toeskouers. Sou dit so kom dat jy 'n bietjie alkohol drink of iets, drink dit vir jouself, verstaan? Jy ken jouself. As jy weet jy's 'n ou wat bietjie wild raak, bly maar by die huis man. Moenie dinge kom ons plesierig maak vir mense wat daar is om rugby te geniet nie. Want ons kan nie nou al so begin, want hoe gaan dit in die liga gaan? Verstaan? Ja, maar Jason, onthou, daar's kinders ook op die velde. Daar's groot ou mense op die velde, verstaan? Dis mense wat nie daai, kom ek sê, so iets lelik, wat die kan weerstand bied, verstaan van, hoe maak 'n ou man in so 'n geval, waar 'n jong man byvoorbeeld vir hom aanval, of hoe maak 'n kind van 'n ouer persoon, verstaan nie waar het omgaan. En is set om te sien dat is, veral in ons gemeenskap, as ons jong mense, hulle van hulle lewe so dat, daar as, hy worry nie, verstaan, daar is nie meer hy respect, verstaan. En dit is wat moet terugkom in ons gemeenskappe. Dat ons moet begin respek kry, nie net vir ander mense nie, maar ook vir jouself. En as ek van my gaan respek, dan gaan ek weet, ek moet die volgende ook met respek behandel. Maar dit sê het om te sien, dit sê het om te hoor van die gevalle wat gebeur het. Maar hopelijk stop dit hier en ons vat dit nie nog, word uitgesort en ons vat dit nie nog ligas toe nie, want dan gaan het lelijk raak. Ja, so Jason, ek is klaar vir die aand. Dat was weer lekker vir jou om op die stel te wees. Ek geniet het elke keer as ek, soos ek gesê, as ek my voorbereiding doen
vir die kykers en wanneer jy ook hier is, so daai is my storie vir die aand. Vir kykers, sê vir julle baie dankie omdat julle ingeskakel is. Ja, as daar nou 'n bietjie kleurprobleme is, donkerte, so ek sê ons het nou 'n bietjie later begin as gewoonlik. So ons maak verskoning vir daai. Jason? Ja, sê nee, Etienne, ja. Dankie man, dankie weer lekker hier. Ons het vanaand 'n bietjie in die aand geskiet, maar dankie dat die kykers ingeskakel is. Moenie vergeet om te like en te share nie. Los 'n comment ook. As daar 'n comment kan gelos word, maar ja, episode is in die aand geskiet, 'n night shoot, maar ons het gebeloof, ons gaan 'n produk op die tafel sit en so wat in die aand is, doen ons dit in die aand. Net om die mense gelukkig te hou en rugby te bring met die mense. Jason, my woorde vir die aand gaat wees, of my laaste woorde vir die aand is, moet nog nie die coach vroeg weer jagen, Jason. Asseblief, moet die coach weer jagen.